Het graspollenseizoen is begonnen. Gezondheidsinstituut Scienzano waarschuwt dat de piek nog niet in zicht is. Allergieën zitten zo leert ons Scienzano in België. Allegorieus in de lift, farmacieën komen medicamenten voor allergiepatiënten tekort. Denk maar aan Polinosan, een pastille die by the way voor geen klote helpt. Allergieën treffen nasale slijmvliezen en bronchieën, wat resulteert in genies of achiën. Voor al die grasstuifmelen krijgen we zere kelen. Daarbij bezorgt de huisstofmeid in de draperieën ons kapot veel atopisch eczeem. Maar niemand maakt daar een cirk van, c'est la vie. Het is niet erg om allergisch te zijn.